Kijkers, goedendag. Dit is uw favoriete programma, De Fractie. Wij zijn vandaag in uw huiskamer met een gloednieuwe aflevering waarbij wij de actuele zaken van het land en natuurlijk partijactiviteiten met u zullen doornemen. En ik heb vandaag niemand anders uitgenodigd, helemaal uit het district Kommerwijnen, mevrouw Suryani Mingun. Mingun, u bent er? Jawel, dank u. Dank u wel, meneer Assis. Ik ben blij dat u me de uitnodiging geeft om in dit programma deel te nemen. Ik ben Suryani Mingun, luisteraars en kijkers. Ik ben aspirant DNA van de VHP in het district Kommerwijnen. Natuurlijk krijg ik dan de taak om de Orange Movement natuurlijk te vergroten binnen het district. En natuurlijk met de boodschap Red Suriname. Geweldig, Suryani. Je bent zo bezig in Kommerwijnen. Ik zie, jullie hebben een heel mooi programma recentelijk gehad in verband met kerst. Maar ook zie ik je vaker bezig met Meet the People activiteiten. Misschien kan je de kijkers ook vertellen hoe het aan toe gaat in Kommerwijnen en hoe die samenleving jullie zelf ontvangen. Hoe gaat het aan toe? Laat me eerst beginnen bij Meet the People. Bij Meet the People, daar hebben we heel veel zaken natuurlijk aan het licht gehad. Eén ding wat de mensen dan naar voren brengen is: waarom komt de VHP nu pas? Waarom heeft de VHP niet eerder gelopen in sommige buurten en sommige wijken? Natuurlijk zijn we goed ontvangen als VHP-familie. En vooral hoe VHP nu aan het transformeren is. De VHP is niet de partij meer voor alleen maar Hindustanen. Maar de VHP zal ook aspirant DNA-kandidaten presenteren die niet van Hindustaanse komaf zijn. Laat me dat duidelijk stellen. De VHP is gegroeid naar multi-etnische politieke partij. En natuurlijk is daar ook de partijideologie aangepast. Dus je ziet dat de mensen dat zeer op prijs stellen, dat er, laten we zeggen, vanuit de nieuwe gedachten, de nieuwe VHP, dat wordt goed ontvangen op het veld zelf. Zeker, heer Assis, en dat kan ik met overtuiging vertellen. In sommige gebieden waar we Meet the People lopen, hebben ze duidelijk aangegeven dat ze ook de partij graag willen joinen. En dat wij ook met open armen hun ontvangen. Natuurlijk rusten we niet. Natuurlijk werken we door, ook de kerstdagen. En aangezien we Meet the People zoveel issues hebben meegemaakt, hebben we tot slot dan naar kerst toe de gedachten meegenomen dat we dan het kerstfeest dan met bepaalde groepen dan natuurlijk de liefde willen doorgeven. Ja, ik zag jullie zo prettig met leuke liederen. Ik zing je toen. Ja, maar jullie zongen en ik begreep, ik zag beelden vanuit Richelieu. Ik zag, jullie waren in weg naar Peperpot. Dus dat is, ik heb ook reacties gekregen hoor, van ook de andere districten. Mensen waren een beetje jaloers op jullie, dat jullie het heel mooi hebben gedaan. Dat was prachtig om te zien. Maar Suryani, ik denk dat het goed is, kijkers, dat wat zij aangeeft, de wijze hoe de VHP overal, het is niet alleen Kommerwijnen, maar in alle districten tot in de verre binnenland, als we kijken of het nu Komala Samutu is, of het nu Tapanahoni is, noem maar op. We zien dat er een drang is. Men zoekt naar een veiligheid waarbij men zegt van, tap de man die zo kan rekenen, tap apartheid die zo kan rekenen. Men is vaak teleurgesteld in de politiek en wij roepen de mensen op, juist wanneer je teleurgesteld bent geraakt en iemand liep alasani gitrawang, dan gaat men misbruik van maken. Wees u een
voorhoede, vervult u een voorhoederrol, komt u zelf uw ondersteuning geven en samen met de mensen. En zorg ervoor dat de juiste mensen daar komen. Mingun, ik denk dat het goed is. Ik denk dat jullie in Kommerwijnen heel goed bezig zijn. Het is een heel goed team, goede eenheid. Ik denk dat jullie, als ik me niet vergis, hebben jullie voor januari ook een meeting gepland, een resortmeeting? Dat is zo, meneer Assis. Ondanks die drukke dagen hebben we nauwelijks geslapen, omdat we dan de target willen bereiken. Yes. En natuurlijk hoor je allerlei geruchten over de VHP, maar dat laat ons niet gekleineerd voelen, vooral van de tegenpartij. We werken dag en nacht door, omdat we de target willen behalen. Yes. En dat is de maximale zetelwinst. Yes. Wij als VHP in Kommerwijnen moeten heel veel meemaken. En een van ze is dat we veel te kampen hebben tijdens de Meet the People, dat we dat begrepen hebben, dat vele mensen in feite niet meer willen stemmen. Onze taak als VHP'ers en ook de Orange Movement is dat wij natuurlijk de zaak strategisch moeten bekijken, hoe we deze mensen ook binnen kunnen halen. Vele mensen, natuurlijk zijn vele mensen teleurgesteld in de huidige situatie. Zij hebben de regering bewust gezet voor de bevolking. Maar wat velen zeggen is dat deze regering hun zijn vergeten. Natuurlijk komt de Orange Movement met de boodschap dat wij dienaren zijn van het volk. En vooral wij als aspirant-kandidaten doen willen zoveel verzetten. Natuurlijk ook met de steun van het hoofdbestuur. En ook met de andere aspiranten-kandidaten. En daarom hebben wij ook getracht om projecten ook te doen binnen Kommerwijnen. Wat in feite bedoeld is voor een bepaalde doelgroep. Let op, voor een bepaalde doelgroep. Naast het kerstproject voor mensen boven de 60, dat we hun van kerstbroden hebben voorzien, hebben we ook de doelgroep Simba genomen. Waarom hebben we Simba genomen? Als we kijken naar de situatie van huizen Simba en naar de mensen zelf die daar gehuisvest zijn, is echt om te huilen, meneer Assis. En daarom hebben wij gemeend als aspirant-kandidaten om die projecten te doen voor deze oudjes, vooral naar de jaarwisseling toe, omdat die doelgroepen meestal achtergelaten zijn in de maatschappij en in de samenleving. En wanneer gaan jullie dat doen? Ja, dat hebben we al gedaan. Dat is 27 december jongsleden. En met de komende activiteiten van in januari, u weet dat Kommerwijnen uit resorten bestaat en elk resort zal dan een beurt krijgen voor een resortmeeting. En dit keer komt de beurt voor het resort Tamarejo. En hebben jullie al een datum geprikt voor? Juist. En aangezien resort Tamarejo, ja, wanneer wij zo terugkijken of terugblikken naar de geschiedenis, dat resort toen in feite een resort was voor andere partijen, hebben we zeker met man en macht gewerkt om de komende resortmeeting te doen slagen. Natuurlijk met Gods kracht en met Gods hulp en ook met de positieve vooruitzichten. En wanneer is dat? Ja, onze resortmeeting is gepland op 10 januari aanstaande. En het zal gehouden worden te Krama Place. Oké, geweldig. Ja. Geweldig. Hebben jullie wat activiteiten erbij? Zeker, zeker. Als we kijken naar de geschiedenis, Tamarejo, het gebied Tamarejo behelst natuurlijk verschillende wijken. Dan is het in feite vanaf dat stukje van Tamansari tot Stolkertsijver. En dan hebben we een groot gebied daar, Tamarejo 1, 2, 3. Daar heb je de concentratie van Javanen. En als we verder rijden, richting bovenop, dan heb je daar verschillende bevolkingsgroepen, Kriolen, Hindustanen en Indianen ook.
En u weet dat de VHP gaat voor diversiteit. En in het voorprogramma van die resortmeeting heb ik, hebben wij als VHP-team komen wijnen. Dan in het voorprogramma ook een cabaretgroep. Die zal optreden. Tussendoor zal er ook een Javaanse dansgroep vanuit Wanica ook optreden. En natuurlijk Dus hebben jullie we hebben ook... geleend uit mijn district. Juist, natuurlijk. Maar dat is de bedoeling ook. Dat we dan samen kunnen integreren en dat we samen kunnen doorcommuniceren. Dat is de bedoeling, omdat we dan VHP groot willen maken. En natuurlijk aan het eind hebben we dan voor de mensen die willen nablijven, want we hebben niet zomaar Krama Place gehuurd. En dat de toppers van de VHP ook nog kunnen vermaken en voor het informeel samen zijn, dat we dan kunnen nablijven dat de teambuilding in feite versterkt wordt. Geweldig. Geweldig. Ik denk dat, kijkers, dit zijn, laten we zeggen, in verschillende districten is de VHP elke dag bezig met activiteiten. Van onderosos tot resortmeetings tot andere activiteiten. En alles richt zich naar voorbereiding naar 18 januari toe, waarbij wij onze politieke manifestatie zullen hebben. Wederom, iedereen weet dat in 2019, in 19 januari, wij onze eerste politieke manifestatie hadden. Niemand zou geloven dat in zo'n tijd de VHP toen een target had gesteld van 10.000 mensen uitnodigen in Olifantcentrum. Toen waren er ongeveer 13.000 mensen aanwezig. Maar dit keer voor 18 januari is er een target vastgesteld van we gaan richting 20.000. Ik denk dat komen weinig, geloof ik, met zelfs 2000 mensen zal komen opdagen. Dus feit is, alles is gericht als voorbereiding naar de grote politieke manifestatie die gehouden wordt op 18 januari in ons Olifantcentrum. Ik denk, Bingoen, als we kijken naar de ontwikkelingen, Kommerwijnen lopen, al de andere districten lopen. Maar intussen doen zich heel wat ontwikkelingen voor in de samenleving. En misschien zouden we toch daarmee kunnen besluiten, omdat het al gauw verkeerd kan overkomen. U weet, er is per 31 december, laten we zeggen per 1 januari, is er een stuwdam overgenomen door Suriname, van Alcoa, van Suralco. En men probeert een hele show van te maken. Ik neem aan dat je de berichten gevolgd hebt. Ja, helemaal. Misschien kan je jouw visie daarover over laten gaan, omdat ik dan misschien straks inkom over hoe de partij daarover denkt. Oké, ik heb zo de krantenberichten gevolgd, de berichten van Star News. En als aspirant DNA-kandidaat, in feite, wanneer je daar de job moet klaren, dat je de spreker moet zijn voor het volk, vind ik dat zoveel informaties die gegeven zijn heel erg misleidend is voor het volk. Laten we zo beginnen. Wanneer we de krantenberichten volgen en wanneer we alle ontwikkelingen volgen, hoe de president ook alle actoren probeert uit te nodigen in zijn kabinet. In feite vind ik niet dat de kabinet niet de plek is waar het volk geïnformeerd moet worden. Precies, volkshuis. Het volkshuis is nog steeds de Nationale Assemblée. En niet zomaar zijn die 51 leden van de Nationale Assemblée door het volk gekozen. Want ze staan voor het volk, ze zijn de volksvertegenwoordigende organen. Dus alvast punt 1. Ten aanzien van die uitnodigingen van de president keur ik dat af. Waarom? De president moet groot genoeg zijn om naar de assemblee te gaan, om die verklaring te geven aan alle DNA-kandidaten. Dat vind ik. En als wij dan als VHP'er dan moet concluderen,
elke uitnodiging, elke politieke partij die wordt ontvangen in een kamer waarbij er geen andere politieke partijen aanwezig zijn. Er worden afspraken gemaakt. Hoe zijn die afspraken gemaakt? Toch? Ja. Is dat juist niet een verdeeldheid brengen onder het volk? Want ik ga ervan uit, als wij gaan voor 's lands belang, dat we dan die afspraken gericht moeten maken naar het volk. Precies, en ik denk dat daar van belang is, terecht wat je zegt, Suryani. Ik denk dat precies dat de VHP gesteld heeft van president, kom naar het parlement, maar we weten dat u een politieke show wil draaien, en waarbij, maar laat het duidelijk zijn. En daarom is de VHP ook ter plekke aanwezig geweest, omdat wij alvast zoveel kansen gemist hebben. U weet, DAM zou al in 2015, eigenlijk is die DAM vanaf 2015 van Suriname, dat regering Bouterse dit land verkocht heeft, dat hebben we al maanden, al jaren gezegd, de Manserunu, waardoor wij vandaag de dag geld moesten gaan lenen, 120 miljoen om straks terug te betalen voor die stroomlevering, terwijl dat al van jou is. Dus je hebt het volk eigenlijk verkocht daar. Dat is één. Ten tweede, als president zijnde, precies zoals Suryani dat zegt, om in hokjes mensen uit te nodigen die hetzelfde verhaal te vertellen. Brada Sanam, zo'n misleiding. Omdat, zo sabi, if you like president, you no sap niet eens tak wan energieautoriteit de, wan elektriciteitswet de. Al deze dingen vallen daaronder. Dus, en you like president, you waarom mee voor mij de wet, dan nou je gelukkig moeten we niet een platform gaan maken. Dat is, laten we zeggen, misleiding en politieke show. Dat heeft de president getracht om die samenleving zogenaamd te doen geloven van, a regering die tek Adam Abra, wel Adam bedefunu, sinds je zorgt dat de bauxietmaatschappijen Nevroko Jamoro, dat de bauxietmaatschappijen Gwefja zo, wel één abrokopondo overeenkomst hebben de duidelijk dat if de bauxietmaatschappijen no demoro, dan Adam nafsranang. Wel, Adam moest bij de sinds 2015 stranang, maar de man is draai. De reken dat ik een heel politiek showing, net voor de verkiezing. Wel, mijn president, wel, a showing mislukt, want als stranang volk, de bewust, asabi. Men is bewust van dat in orde voor de gek. Je ga je desma, je koor desma sap dat president aan you. Na you zorg dat juist de surauko mana brokotide en you zorg dat unu la some money paimang ufeni fu apisteng sa ubetek adam abrakba en adam bedefunukba. Dat vind ik ook, meneer Assis. Het is in feite niet om te juichen, want we hebben een eigen stuwdam nu. Maar aan de andere kant zitten we nog opgescheept met zoveel leningen. Precies. En daarom zie je, normaal, als stuwdam bij de stuwdam Abra, toch, wat er zou gebeuren, Suryani, dat als je zo'n dam overneemt en je opwekkingsprijs is 20 cent bijvoorbeeld, of 18 cent, of laten we zeggen, globaal EBS in de buurt van $15, stel het zo dat zijn. Dan zou je een prijs van 1 cent bijvoorbeeld, is hydro-energie nu, zou je prijs omlaag moeten gaan. Natuurlijk. Maar de elektriciteitsprijzen kunnen niet omlaag gaan, omdat intussen tijd ik zo mijn payman, in paya moet niet daar terug toch? En aan de andere kant wat ik niet zo begrijp, meneer Assis, is dat de koers nog steeds blijft fluctueren. Ja, er is toch beloof. En wat ik ook niet begrijp en wat ik ook vooral aan de luisteraars en de kijkers wil meegeven, vooral natuurlijk naar mijn eigen groep, naar de Javaanse komaf, laat je niet misleiden. Want als het zo goed gaat in de economie, waarom hanteren we zoveel koersen? Precies. We hebben dan
de cambio-koers, we hebben de centrale bankkoers en nu hebben we ook een derde koers. Toch? Wat de samenleving ook opgescheept is. Als dat niet genoeg is, wordt er ook met de zogenaamde goedkope koers in feite handel gedreven. En wat geven we dan de samenleving? In plaats dat we iets oplossen, creëren we daar een andere rommel in de samenleving, een andere werkverschaffing. En die werkverschaffing gaat zeker leiden naar criminaliteit. Ja. Want dan wordt het goed gedeeld en goed gehandeld met de schaarste valuta die we hebben. Ja, dat klopt. Ik denk, Suryani, belangrijk is dat als samenleving moet sabi, dat het volk moet weten, wat betaal je eigenlijk? Want dat is van belang voor die samenleving. Niet allerlei koersen die daar gehanteerd worden. Sa volk e pai, gisan je pai in een winkel. Soort koers. En als we nu kijken, elk goed dat je koopt in de winkel, betaal je in de buurt van voor $1, voor een US-dollar, of het 9 of 10 is. Dus alle de mooi woord voor als veroordeelde president voor nu vakonderen. Ten spijt, als hij no epi, president, juist je zorgt dat a koers kringo moro fara en a volk epi nago moro nanga langa. Dus ik denk, Suryani, we komen aan het eind van dit programma. Ik zou zeggen, wensen jullie veel succes toe daar in Kommerwijnen. Ik denk dat die Orange Movement goed beweegt. Maar niet alleen Kommerwijnen, in al de districten. En ik denk als je misschien een speciale woord hebt naar de mensen van jou toe, zeker in Kommerwijnen, krijg de gelegenheid. Oké. Kommerwijners, wees u alert. Alert in de economie van Suriname. We hebben mooie boodschappen gehad. We hebben ook laatst een eigen dam moeten overnemen. Ik ben blij natuurlijk als Surinamers, maar laten we niet vergeten wat onze portemonnee zegt. En onze portemonnee zegt altijd dat het te weinig is vanwege de koersstijging. Vooral de moeders, de huismoeders, die voelen het zeker. Vooral de ambtenaren die ampertjes 2000 per maand verdienen en daarna nog leningen hebben bij de bank. Toch? Deze mensen voelen het meest. En laten we niet praten over belastingheffing. We krijgen een belastingkorting, maar dat stelt ook niks voor. Laten we als volk van Kommerwijnen bewust zijn van wat we zullen kiezen 2020, in mei 2020. Natuurlijk heeft de Orange Movement daar een boodschap voor. De enige partij die tot nu toe stabiel is, waar er hard gewerkt wordt, en als wij ook de geschiedenis kijken naar Suriname, dat alleen tijdens het bewind van de VHP we de koers kunnen stabiliseren. Dus mensen, 10 januari, resortmeeting Tamarejo, de Krama Place. Kom en luister naar de boodschappen van de Orange Movement. Laten we ook luisteren naar onze voorzitter, de heer Chan Santoki. En hij zal de juiste boodschap meegeven voor het volk van Suriname. Dank u wel. Geweldig. Suryani, ik denk dat het belangrijk is dat we een boodschap van hoop blijven geven. Dus daarvoor zijn de verschillende bijeenkomsten, de meetings. En de VHP heeft helemaal uitgezet voor elke sector hoe wij herstel van dit land uit deze crisis moeten geraken en hoe we dat zullen doen. Alles is reeds uitgedacht en we denken dat samen met die samenleving, samen met ieder, we door die bundeling van elke Surinamer bijeen, dat we in staat zijn Suriname weer op rails te brengen en ontwikkeling te brengen. Dat jongeren kansen hebben zich verder te ontplooien, te groeien. Dat onze ziekenzorg daar verbetering in komt, ons onderwijs. Mensen werkgelegenheid hebben, dat de economie groeit, dat die vroko die verdienen wasani ik kan ko uit, ik kan bouwen of zo, ik kan chari schrijven visie. Ik denk dat al die mogelijkheden binnen handbereik is
Alleen moeten we samen bundelen en die Orange Movement blijven ondersteunen. En we gaan ervoor. We creëren hoop voor die samenleving. Nogmaals dank en we groeten u tot de volgende aflevering van de Fractie.